Brug op mevrouw, daar verderop. Waar is de school voor bedoeld? Die kan dan nooit bedoeld zijn om leuk te zijn of alleen maar leuk te zijn en kinderen aan het gamen te helpen. De school is bedoeld primair om kinderen die dingen te leren die ze nergens anders kunnen leren. Ja, maar bijvoorbeeld met sport, hè? Met sportles. Die, zeg maar, daar zou je het iets meer mee kunnen doen. Met sportles. Jawel, maar, maar ik ga persoonlijk, ik ga niet voor een scherm staan en dan mijn leerlingen met de wie bezig laten gaan. Er zitten een heleboel aspecten aan sport. Ja. En dat is vooral het sociale aspect, dat als je een team, dat je met z'n allen ervoor gaat. En bij een wie fit of een wie balanceboard of wat dan ook, kun je stoppen wanneer je wil. Ja. Maar dat aspect dat je met z'n allen ervoor gaat, dat is nou juist waar jullie het over hebben, dat het zo verslavend is in World of Warcraft. Ja, dat dus dat aspect is heel goed. Alleen het verschil is dat je stilzit of dat je beweegt. Dus ze moeten die games spelen en buiten nog eens een keertje gaan hardlopen. Of voetballen. Dat zou het beste zijn. Dan zou je gerustgesteld, Mario Isaac, dan zou je gerustgesteld zijn als de game maar ook gewoon naar buiten gaan. Bij de sportvereniging gewoon een grote leegloop. De voetbal, de E'tjes en de F'tjes, dat zijn gewoon minder teams dan dat het vroeger was. En ja, de vraag is natuurlijk, waar wordt dat door veroorzaakt? Nou, we zitten hier natuurlijk, hebben het over gamen. En ik denk dat dat ook enigszins te maken heeft dat het vertier ergens anders gezocht kan worden. Maar zo zit de maatschappij toch ook in elkaar nu? Ik bedoel, alles is steeds digitaler. Iedereen is 24 uur per dag online met zijn telefoon. E-mailt, twittert, weet ik veel wat. Gamen hoort daar ook bij. Ja, dat klopt. Dus ik denk ook van wat Stan net zei, van dat je online je vrienden ontmoet, dat je daar interactie met ze hebt. Ik snap dat het bewegen een probleem is. Maar goed, ik denk dat er gewoon meer bewogen moet worden. Maar daarnaast, dat denk ik ook, dat gamen verslavend is en dat dat op die manier een negatief effect heeft. Ja, de maatschappij Ik geef de game niet moet schuld. Moeten we het gewoon iets meer zien als iets van deze tijd, Boris van der Ven? Nee, ik denk eigenlijk dat het van alle tijden is. Het is alleen dat gamen nu gebruikt wordt. Maar wat ik meneer net ook al hoorde zeggen van ja, je moet allemaal dit en je moet dit en je moet naar school en je moet je huiswerk maken, je moet dit. Jongeren van alle tijden zeggen van bekijk het lekker, ik ga mijn eigen ding doen. En vandaag de dag is dat gamen. Nou, waarom niet? Dat hoort erbij. Ja, daar ben ik het wel deels mee eens. Maar het is ook games zoals de Wii, die kunnen ook gebruikt worden bij het helpen van revalideren van mensen die net een hersenbloeding bijvoorbeeld hebben gehad. Ja, dat is ook weer een kant waarvan je het kan bekijken. Het zijn gewoon de vele kanten waarvan je het kan bekijken. Dus, zou het meneer Bergsma fit kunnen houden? Nou, daar hoeft u niet aan te twijfelen, hoor. Kent u wel eens eigenlijk? Ik game nooit. Ik zwem liever. Maar ik kom toch even terug op het opmerken. Natuurlijk verandert de maatschappij. Maar ik blijf toch van mening dat je paal en perk moet stellen aan sommige ontwikkelingen. Gamen, niks op tegen. Natuurlijk niet. Waarom zou je? Maar, en ik heb het eerder gezegd, het is wel een kwestie van meer of minder. Er zijn natuurlijk ook andere dingen die belangrijk zijn. En hoe doe jij dat, Joyce Gerritsen, thuis? Ja, Steve die gamet natuurlijk ongeveer 2 uurtjes per dag, dus dat valt nog mee. Hij gaat volgend jaar, of tenminste na de zomervakantie, gaat hij naar de middelbare school. Dus dan krijgt hij huiswerk, meer huiswerk. Dus dan zal ik zeker regels gaan opstellen van je mag niet langer dan een x-tijd achter de computer zitten. Ja. Ja. We zijn bij jullie van de week ook thuis geweest, hè? Toen jij, Steve, met een vriendje aan het gamen was. En dat was wat je al eerder al noemde, Call of Duty Black Ops, wat je speelde. Hè? Gaan even kijken hoe jullie met elkaar aan het gamen waren. Stay focused, stay alive. Oh, weer een hitmarker. Lekker een hele mooie quickscope. Een hitmarker. Oh, gequickscoped. Oh, ik kreeg een hitmarker. Ze staan er met z'n tweeën. Ja. Oeh, bijna 360 Tomahawk. Oeh, bijna 360 prachtig. Quickscope. Oh, dragscope. Laat hem liggen, laat hem liggen. Wacht, ik ga om. Oh! Quickscope. Heel leuk als je voor je neus iemand dood gaat. 12 jaar, sorry. Wat zeg je? Hoe oud was je ook alweer? 12. En dan zeg je dit. Iemand die voor je neus dood gaat. Sowieso, Call of Duty is 18 plus. Ja, maar het is wel 18 plus en dat heeft natuurlijk een reden. In Nederland is 16 plus, ja. Of 16 plus, 18 plus. Maar jij bent 12, toch? Ja. Waarom laat je het hem spelen, Joyce? Ik laat het hem spelen omdat ik op een gegeven moment hoorde dat heel veel vriendjes van zijn school spelen dat. Hij kwam thuis van, ja, ik kan niet meer afspreken, want ze spelen allemaal met elkaar online op Call of Duty Black Ops. Omdat ik zelf ook game, weet ik ongeveer wat het met je doet. Ongeveer. Ik ben natuurlijk niet een jongen, dat niet, maar ik game zelf vanaf dat ik 14 ben. Ik ben zelf niet verslaafd. Nee, maar even het feit dat je een zo'n spel laat spelen. Sorry, daar probeer ik naartoe te gaan. Hij
Ja, hoe leg ik dat best uit? Ik kijk dat met hem samen. Wij hebben dat spel gekocht. Wij gaan daar samen over zitten. Dan bespreek ik met hem de negatieve dingen ervan. Dat het dus niet realistisch is. Wat doet het met je? Ik merk, als hij agressief zou worden daarvan, dan zou ik zeggen van, oké, dit was het laatste schietspel wat je krijgt van mij. Zijn oudere broers, ik heb 2 oudere zonen, spelen dat ook. Hij komt ermee in aanraking doordat ik oudere kinderen heb. Dus hij ziet dat. Nee. Als ik het hem ga verbieden, dan gaat hij bij vriendjes spelen en dan heb ik er geen zicht op. Kan ik ook niet met hem daarover praten. Heeft u daar begrip voor, meneer Bergsma? Ik heb er wel begrip voor. Ik denk ook dat scholen in dat opzicht, hebben we het er even over gehad, ook wel een taak hebben om voorlichting te geven. Maar daar moet je niet te veel van verwachten. Je ziet wat op scholen allemaal afkomt, waar ze zich allemaal mee moeten bemoeien. Acties voor zeehonden en de droogte in Afrika en het vandalisme en het vuurwerk met oude jaren en noem maar op. Ik zou wel door kunnen gaan. Dus je kunt daar niet te veel van verwachten. En jij, Dirk Beyers, jij hebt veel gegamed. Vind jij het oké dat die jongen van 12 dit soort spellen speelt? Ja, ik denk dat dat echt eigenlijk helemaal geen probleem moet zijn. Het gaat helemaal niet. Agressiviteit komt niet van het type spel, denk ik. Ik denk dat het ligt veel meer aan het feit van hoe obsessief je daarmee bezig bent en wat heeft een game voor invloed op jou. En dan moet je gaan kijken van, ja, als iemand daar agressief op gaat reageren, oh, misschien zit hier meer achter. Misschien zit dat spel veel te diep bij hem. En dan ga je inderdaad kijken van, misschien is er een bepaalde verslavingsgevoeligheid en slaat hij hier en door. En het gaat niet om of een spel 16 plus is of niet. Ik bedoel, ja, of nou iemand zo achter de Xbox zit en zegt, oh, leuk dat hij... iemand voor je dood neervalt, als gewoon fantasie. Net als er iemand over school bent. Maakt het niet uit inderdaad, Jeroen Lemmens, hoe oud iemand is? Hoe oud iemand is, weet ik niet. We hebben alleen gekeken naar kinderen tussen de 12 en de 18. Maar we vinden wel dat de inhoud van het spel doet er in zoverre niet toe of iemand er agressief van wordt. Het is de verslaving die de agressie veroorzaakt. Ja. Maar waarom heb jij dan een probleem mee, Mario Isaac, dat iemand van 12 dit soort spellen speelt? Nou, ik vind het niet gezond. Laat ik het zo zeggen. Ik heb bepaalde normen en waarden meegekregen. En ja, als jij als 12-jarige zegt, ik vind het, oh, het is zo leuk als er iemand voor me doodgaat. Je zegt het is fantasie. Maar het is natuurlijk, dat is voor jou duidelijk. Maar niet voor elke 12-jarige. En misschien voor jou ook wel. Maar er is een reden dat het 16 plus is. Zijn moeder zegt in principe, ik ken mijn zoon. Hij kan hiermee omgaan, ik kan het samen doen. Samen en wij praten erover. En ik denk niet dat alle ouders dat doen. Dat is goed dat je erover praat. Ja. Alleen het heeft alsnog een reden dat het 16 plus is. Maar zit u er altijd naast, mevrouw Gerritsen? Nee, niet altijd. Nee. Wel in het begin vaak. En het is nu ook, wij hebben altijd de computers beneden gehad. Tot 2 weken terug heeft hij zelf een nieuwe spelcomputer gekocht. Dus gepaard van zijn eigen geld. En die staat nu boven. Dus ik heb wel minder controle. Dus ik ga nu regelmatig gewoon even kijken. Maar het is toch ook je kinderen kennen en gewoon weten ook. Van... Je weet wat voor invloed het spelen van een game heeft zo iemand. Ja. En ik bedoel, dat is eigenlijk waar het allemaal om gaat. Als kinderen risico lopen door het spelen van een bepaalde game... Dan is het aan de ouders om dat te zien en daar iets mee te doen. En of dat nu om games gaat, of dat het, weet ik veel, om voetballen buiten gaat of wat dan ook. Ja. Het is allemaal hetzelfde. Het gaat erom dat de ouders naast de kinderen gaan staan en gaan kijken wat die doen. Ik wil daar verder op ingaan, op de houding van de ouders, hè?